Een hele goede morgen. Leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe dagvlog. Het is vandaag vrijdag volgens mij. Vrijdag 8 juli, de dag dat we weer naar huis gaan, helaas. Ramon is even de scooter terugbrengen. Ik ga Ramons koffer even inpakken en mijn eigen. Ik begin met die van Ramon. Als jij de scooter terugbrengt, ga ik lekker de koffers inpakken. Mijn vlog werkt echt niet mee. Mijn laptop loopt helemaal vast. Dus dat komt later. Ik ga eerst gewoon lekker de koffers inpakken. En we mogen zo laat uitchecken als we willen. Normaal is de uitcheck tijd 12 uur. We hebben even gevraagd of het later kon. En er kon niemand hierna in de kamer. Dus we mogen lekker uitchecken wanneer we zin hebben. Dus we hebben lekker de hele dag nog hier. Vandaag worden half uur opgehaald door de transfer. Het is nu 10 uur of zo. Dus we hebben nog even een dagje. Half dagje, een paar uurtjes. Ik zie er niet uit, maar ik ga lekker de koffer van Ramon inpakken. Ik heb het ingepakt. Ik heb hier onze outfits klaargelegd. Dit is de outfit van Ramon die ik heb uitgekozen. Een trui, een shirtje, een korte broek en een lange trainingsbroek. Zodat hij een beetje kan wisselen. Voor mezelf hetzelfde. Een korte mouwen pakje en een lange broek. En een trui, die had een vlekje. De buitengang en die ga ik ook meenemen. De handdoek moet er nog even in. Oh ja, de snorks moeten ook nog mee. Moeten we niet vergeten. Oké, inmiddels is Ramon ik wel echt alweer een uur weg. En wel eng of zo, want je hebt hier gewoon geen wifi, geen verbinding buiten. Stel dat er wat gebeurd is, ik weet het niet hè. Normaal kan ik op zijn locatie of zo nog kijken, maar nu ook niet. Het is echt lang weg nu. Hij is ook nog zijn winkel nog. Ik weet het niet. Dat was wel niet. Maar hij had wel terug moeten zijn, zeg maar. Maar ik ga straks horen waarom die zo lang duurt. Het is echt lang. Bang. Maar het is op zich best wel netjes al hier. Kijk, hier heb ik in ieder geval de tas die ik... Even kijken, even scherp stellen. Dit is de tas die ik mee ga nemen op de luchthaven. Dus die ga ik nu nog even niet gebruiken. Dit tasje gebruiken we nu nog even snel voor het strand. Gewoon even alles in. De fles, onze handdoeken, zonnebrand en mijn zonnebril. Ramon's zonnebril er ook bij. Maar volgens mij heeft Ramon's zonnebril op. Ja, nou, dit zijn Ramon's GoPro spulletjes en zo. Dat moet hij zelf maar even opruimen. Ik weet niet precies waar dat allemaal moet. Dit is zijn reistas. Moet hij nog even vullen. Voor de rest eigenlijk alles wel opgeruimd. De kasten zijn leeg. De badkamer. Ja, dit zijn gewoon dingen die we nog nodig hebben. Ik wil nog even mijn haar stylen als ze weggaan. Eigenlijk echt doelloos. Misschien ga ik het ook nog niet doen, maar ik laat het in ieder geval liggen. Tandenborstels, even make-up. En dan hebben we hier zeg maar nog de shampoos. Ik denk dat ik nog wel even lekker ga wassen voordat we het vliegtuig ingaan. Dat voelt wel lekker fris. Maar ik hoop dat hij opschiet. Hij heeft ook geen pasje mee. Ga ik alvast naar het strand. Een beetje zonde van de tijd om hier nu binnen te wachten. Maar ik denk dat hij op het moment terug kan komen. Want dat is goed. Nou, Ramon is terug. Ik zei net tegen de vlog gewoon, het duurt heel lang. Het zou wel goed gaan. Ik denk, stel dat gebeurt iets. Je kan me niet appen ofzo. Maar waarom duurde hij zo lang? Ja, ik moet nog Genko boodschappen doen. Genko ook nog? Ja. Hoeveel kostte dat? Of kleine beetje? 3 euro. En er waren heel veel mensen in de rij. Echt? Ja. We hebben net een bericht gekregen van Tui. Dat als een vlucht in plaats van 6:30 20:09 gaat. Fucking kut. We worden wel 2 euro later opgehaald. Dat betekent wel nog 2 euro langer in de zon. Maar ja, beter gewoon geen vertraging. Maar wel beter hier dan dat we zeg maar al op de luchthaven zitten. Maar we hebben morgen in Dijnem ook een feestje bij mij in het dorp. En dat begint om 3 uur of zo. Dus we komen nu pas om 12:30 aan. Dus ik hoop echt dat we kunnen slapen in het vliegtuig. We moeten echt proberen om te slapen dit keer nu echt. Moet wel, anders gaan we echt dood, denk ik. Oké, ik ga nog even de GoPro beelden inladen van de vlog. Alleen de ding dat zo vast, zo die kant. We hebben hier lekker een drankje. Een heerlijk broodje carpaccio. Het laatste broodje carpaccio hier op Bonaire, denk ik. Is makkelijk. Dankjewel. En hier hebben we ook nog wat lekker. Wat heb jij? Hoe heet dit? Geen idee, maar ik had hier carpaccio moeten nemen, denk ik. Het ziet er echt niet uit. Ja, man. En dit is ballen. Succes.
Oké, we hebben echt super weinig gefilmd. Maar we hebben even beelden gemaakt met de drone. Die hebben jullie ook kunnen zien. We hebben even beelden gemaakt met de... Nee, GoPro niet meer. Nee. We hebben gewoon lekker even de hele dag bij het zwembad gelegen. Even lekker gebakt. Lekker even in de olie. Heerlijk. Oh, het voelt heel vies om mijn kleren aan te hebben of zo. Ja? Door die... After sun. Ja, een beetje vochtig. Maar het is nu 4:15 ongeveer. We worden half opgehaald met de transfer. Want onze vlucht is dus vertraagd. Ik kan Molle nog even bij de winkel even wat lekkers gehaald voor het vliegtuig. Super chill. We gaan heel snel het laatste dingetje inpakken. We hebben een beetje haast. En dan gaan we richting het vliegveld. Ik hoop dat het bij deze 2 uur blijft qua vertraging. Maar ja, je weet het nooit. Ik moet echt wel best veel inpakken. Ik ga even opschieten. Nou, we zitten in de transfer. Weer met Annelieke en Tom. En Ramon hierachter. We waren dus, wat ik dus verteld had, dat het echt super chill was dat we zo laat mochten uitchecken. Nou ja, sorry was het niet. We moesten voor $50 voor betalen. Dus we hadden ook gezegd van ja, heb je nooit gezegd. Nu hebben ze er zeg maar wel 25 voor gemaakt, wat ik moest zeker. Maar we gingen onderweg naar de luchthaven. Dus we zien wat eten eigenlijk. Ja, ik zie wat eten, Ramon. Ik zie wat eten. Ik hoop dat we krijgen door de vertraging blijkbaar een voucher om eten en drinken te halen op de luchthaven. Dat is wel heel fijn. Nou, we zijn op de luchthaven. We gaan even inchecken. Alleen, we zien nu op de borden al dat het al vertraagd is naar 9 uur. Eerst 20 voor 9, nu 9 uur. Vrees het ergste? Ik ben benieuwd. We gaan een gok doen, ja? Alle met z'n vieren. Hoe laat denk je dat uiteindelijk op de luchthaven gaan? Half 10. Fijn normale tijd. 9 uur. Nu 9 uur. Ik denk 9:15. Oké, jullie denken 9:30? 9:30. 10 uur, 9:15. We gaan het zien. 9:30. Morgen vroeg. We hebben echt een dikke foutje gekregen om hier eten en drinken te halen. Het is zo blij mee. Als je nou een kopieerprinter hebt, dan gaat iemand dingen maken. Kijk. Dan zie je uitdelen van $2.50. $5. Die 2 uur vertraging boeit me niet eens meer. We kunnen gewoon naar 1 frikandel halen. Het is een technobar. Het is een technobar, zonder techno. Wij gaan even wat lekkers uitzoeken. Ik heb best wel eigenlijk wel zin in eten. Ik denk dat we best ook gewoon nu wat kunnen eten. Want we weten niet hoe lang die vertraging gaat duren. Hoe laat is nou? 6 uur. We moeten over een half uur betalen. 3 uren. Ja, iets naar 6:30. Ja, ze zijn helemaal uit de 6:30 zo erin. Ja. Toch? Ja, zullen we snel bestellen? Zijn ze ook te geven? Ja, iets na 6:30. Na 6:30. Ja. Oké, voorgerechtje van vandaag. Patatjes. Er komt nog wat aan. Maar duurt even. Een broodje met frikandel. Een broodje kroket. Een broodje kroket. En nog een broodje kroket. Hoppa. Nou, bon appetit, babes. Pas op. We zijn op het moment aan het wachten tot we mogen worden. Het duurt allemaal even wat langer. Ik heb mijn kloffie aangetrokken. Ik heb mijn joggingboek aan. Een truitje. Ik heb een kussentje klaar liggen voor de 10 uur lang lange vlucht. Ik weet of ik nog eten krijg. Het is inmiddels hoe laat is het komen? Kwart voor 8. Hoe laat krijg ik meteen weg? Wel rond de etenstijd, hè? Dus ik vraag me af ja, dat of ik nog krijgen. Nou, in ieder geval denk ik wel wat snacks of zo. Gaat zien. Maar daarachter staat het goede personeel klaar. Zin in. Not. Dit is wel mooi. We gaan het vliegtuig in. Hier heb je ook een KLM. Die gaat een kwartiertje later het vliegtuig in. Het is nu 7:45. Dus het boarden en zo gaat allemaal mooi op zijn tijd. Nee, we moeten niet in de KLM stappen. We komen ook wel in Nederland, dus dat maakt niet uit. Maar beter gewoon in de goede. Je hebt kortere benen dan ik. Ik heb mijn schoenen nu al uit, dus het is letterlijk 2 seconden. Dit tv'tje is ook veel mooier dan die we de heenweg hadden. Oh, ik weet het al, de heenweg vlogen we niet helemaal niet met Tui, we vlogen met Wamos. Ja. Daarom denk ik. Top hè? Ja man, het is echt top. Hier is het aardig vol. En we hebben hier een hele voorraad met snoepjes.
Het is 9:05. Tom en Ramon zeiden... Oh, jongen. Nu al slapen. Tom en Ramon dachten 9:30 opstijgen. Ik dacht 9:15. Annelieke dacht 10:00. En het is... Ja, dat dacht Annelieke. Dat was de eigen tijd dat ze zei. Ik dacht dat zij zei van dat het gewoon normaal tijd was. Ja, dankjewel. Echt? Ik dacht van wel. Nee. Zij zei 10:00. Het is 9:05 en we gaan de lucht in. Dus dat is beter dan dat we alle 4 dachten. Let's go. Doe eens op het dicht van Pikkingen. We hebben hier ons diner. We hebben hier een unboxing. Salaatje. Crackertje. Ja, cheddar kaas. Dat is gek, hè? We gaan op het crackertje. Blueberry muffin. Oh, die is warm. Maar ik kan het alleen, dus het is allemaal goed op de hand. Oh, stel dit maar eens. Even jou en dan voor. Ja. En die hond is niet zo. Oh. Wat is dit? Aardappel of zo? Aardappel? En dit dan, wat is dit? Dit is kip in, denk ik. Dat is bestek. Nee, het is heel heet. Oh. Huh? Oh, hij is heet, maar waarom? Dat is het, de kip in. Oké, nou iets smakelijk. Nou, we zitten echt al, hoe lang in het vliegtuig? 6:00. We hebben even lekker geslapen, een beetje. Helemaal niet. Stel ik niet, stelde ik niet scherp, maar nu al 3:30. Heb je een goede vlucht gehad? Ik heb alleen maar geslapen. Dus... Jij wel. Ik heb op zich wel even geslapen. Dan slaap je nooit super diep. Maar toch eventjes weg geweest. Maar dat zijn er geen Ramon nog niet echt kunnen slapen. Ik hoop dat de koffers een beetje op tijd komen. Want ik ga als Schiphol, ik weet het niet. Maar volgens mij met buiten Europa vlucht gaat het allemaal wel wat verder. Dus ga meemaken. Nou, we zijn alweer een tijdje thuis. Ik ga wat ik vandaag ga doen nog even lekker in deze vlog plakken. Want volgens mij is de vlog best wel kort en vandaag moe. Dus de vlog van vandaag wordt ook niet heel erg lang. Dus leuk dat jullie kijken. Het is vandaag dus zaterdag. We zijn vanochtend geland op, oh ja, Amsterdam Schiphol. Hebben jullie allemaal kunnen zien. Ik heb even een lekker autootje aangetrokken en de koffer leeg gehaald. Ik heb een giletje aan van mijn webshop. De Feel Good gilet. Shirtje van Shein. Mega leuk. Ik heb ook nog een leuke roze-rode kleur. En net op Bonaire. Toen we uit waren zag ik hem eigenlijk met de zwarte. Dus toen ik dat zag, dacht ik, oké, die ga ik ook nog bestellen. En daarbij heb ik de testpantoffel van mijn webshop aan met dat streepje. Riempje van Lofies. Mijn nieuwe Apple Watch met een bandje van onze webshop. En wij gaan lekker naar Dynamo Open Air. We hebben een feestje in Dynamo. We zijn best wel moe natuurlijk. We hebben net best wel lange vlucht achter de rug. Waarbij je dus de hele nog gewoon doorhaalt. Ik heb natuurlijk wel wat kunnen slapen, maar dat is toch anders dan als je... thuis een goede nachtrust draait. Maar ik heb wel veel zin in. Mijn ouders zijn er ook.
Mijn zussen en hun vriend zijn er ook, dus wel gezellig. Jaloers weer het kindje van mijn zus. Dus we gaan er gewoon gezellig heen. Gaan we nog even gezellig maken en dan gaan we niet te laat op bed, zodat we nog wel even een goede nacht kunnen draaien, dat we morgen weer lekker fit zijn. Ben je er klaar voor? Oké, let's go! Hey! Ik heb hier toch nog een lekker jurkje. Prima. Oh, wat ben je mooi, schatje. Wat ben je mooi, schatje. Dan komt het op een pezel aan. Oh, we hebben een pauze. Leuk. Ja, we gaan half 10 s'avonds. We zijn dood. Het was nog wel heel erg gezellig bij Dynamo Open Air. Maar we zijn lekker even naar bed gaan. We hebben echt slaap nodig. We zijn natuurlijk ook gewoon lang wakker. Dus geven we ons dan over. We gaan lekker even een filmpje kijken denk ik. En dan lekker slapen. Ik hoop in ieder geval dat jullie deze vlog een beetje leuk vonden. Vonden jullie hem leuk? Dan duimpje omhoog. En dan hoop ik dat ik jullie morgen zie bij de volgende dagvlog. Lekker slapen!